Nou, dit is de vertakking. Dit zijn de plekken waar ik dus zo door geïnspireerd word om voorstellingen te maken. Ik heb de afwijking dat ik dit soort dingen altijd als decor zie. En altijd wel mogelijkheden zie voor... oh, maar dit is leuk of dat is leuk. Ja, de roeg, dat lukt hij wel, hè? Ja. Jaar is het alweer dat Hans van Buren de voorstelling Dodenschip maakte in de leegstaande afvalverbaningsoven in Ljouwert. In de tussentijd werken Hans met de Manus Brandingsstichting vooral sociaal-educatief. En nu maakt hij Snode Plannen, een thriller met 4 jonge vrouwen in een loods in Rieptjerk. Maar zin een onheimische locatie. 4 vriendinnen worden hier hingelokt. Stil eens. Maar toch waar. Ze verdenken elkaar. Lust er nog altijd in de kracht van het theater? Ja. Ja. Absoluut. Ik merk wel van ook zelfs mensen die niet zo theater-minded zijn, dat ze als ze wel eens weer in theater komen, dat ze, oh ja, maar dit is echt, dit wordt nu echt live gespeeld. En dat indruk maakt, ja. Door je neus inademen, door je mond uitademen. Goed luisteren. Da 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 da. Da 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 da. Iets hoger. Da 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 da. Die. Sander Boonstra is de nieuwe compaan van Hans. Ze kennen elkaar van Live, de afscheidsproductie van Parnas, verleden eer. Sander is cultureel ondernemer en veelt hem thuis bij Hans van Buren. Je geen warmere dag had kunnen zoeken. Nee, helaas niet. Kom, we gaan naar binnen. Daar is het warmer, denk ik. Te jaren richten ze WIG-producties op. WIG staat voor Wanorde is gewoon. En dit is de eerste productie. De speelsters komen ook uit Live. En dan hoorde ik van Hans dat jullie met z'n 4 heel graag bitches wilden spelen. Ik weet het niet meer. Ik had het boek Pretty Little Liars gelezen en dat komt dan straks ook een serie op tv. En dat vond ik al zo vet, dat die meiden zoveel streken hadden gedaan en dan iemand zo kapot konden maken en al die leugens die erin zaten. Dat sfeertje, dat vind ik wel mooi. Hoe haalt hij het in zijn hoofd? Amanda. Een drogere taart kun je je niet voorstellen. Snap je dat? Dat je kan kiezen tussen Amanda of mij. En dat je dan voor haar kiest? Pestkoppen en echte kringen binnen het Dissevankes. Maar in snode plan binnen ze haar een positie net meer zeker. De problematiek van het pesten stiert maar de zelfkeersendeel van 2 jongeren werd helemaal midden in de actualiteit. Ineens wordt het heel actueel. Of nou, het is natuurlijk het is altijd al actueel actueel geweest is, maar ineens kwam het veel in het nieuws. Ik vond het ook wel raar dat wij dan bedacht hadden dit te doen als stuk. En dat het opeens vet actueel werd. Net alsof we naar aanleiding daarvan dit stuk gingen maken. Ja. Terwijl wij zelf gewoon uit onszelf vonden dat dit een belangrijk stuk was. En niet omdat nou Tim of Laura dat... Maar het helpt wel, zeg maar, in de inleving daarvan. Ik bedoel, er gebeuren hele echte dingen om je heen. En dat besef je dan weer even. Het is toch wel even steeds een klap, ook al ken je die persoon niet. Ik bedoel, het is wel iets heel erg heftigs. En ja, ik denk dat het ook wel een soort van passie heeft gegeven. Eigenlijk ook meer voor dit stuk. Iedereen heeft het altijd maar over die Tim die zichzelf van het leven heeft beroofd naar aanleiding van pesten. Laatst dat meisje in Putten dat voor een trein is gesprongen. Bij mij komt dan wel de vraag op, ja, en diegenen die dat geflikt hebben, hoe gaat het daarmee?
En waarom hebben ze dat gedaan? En die achtergrond, daar gaat deze voorstelling denk ik meer over dan over het slachtoffer. Het verhaal wat hieronder ligt is het verhaal van een meisje dat heet Amanda. En dat is een meisje wat in Canada ook zelfmoord heeft gepleegd na jarenlang gepest te zijn. Ik heb Robert niet gedumpt en ik vind het vreselijk dat hij bij me weg is gegaan. Amanda had alles bewaard. Elk berichtje, elk sms'je en iedere reactie die wij op haar Facebook plaatsen. Elke klerenstreek die wij er hebben aangedaan. En ze heeft het hem allemaal laten lezen. We pakken haar terug. Ja, we pakken haar terug. Nee, snode plannen, Jen, maar we zijn geen kinderen meer. Nee, we zijn geen kinderen meer. En misschien is het nu wel zo dat iemand snode plannen met ons heeft. Het wordt niet zo neergezet van, oh, het slachtoffer is vet zielig en wij zijn echt, de bullies zijn echt gemeen. Ja, je ziet het wel, maar niet... Andere manier. Gewoon een andere manier. Het wordt niet je gezicht in gedouwd. Ik denk dat je langzaam even gaat realiseren waar je nou eigenlijk naar aan het kijken bent. Ja. En ik denk dat dat wel een interessante manier is om te doen. Maar we willen niet boodschapperig zijn in de zin van, goh, nou moeten die meiden daarvoor gestraft worden of dit of dat. Ik denk dat mensen dat voor zichzelf moeten uitmaken als ze de voorstelling hebben gezien. Maar ze worden wel heel erg geconfronteerd met wat ze geflikt hebben in het verleden. Worden ze wel heel erg mee geconfronteerd. Amanda neemt wraak op grauwelige wijze. Daar! Jezus! Help dan! Help dan! Amanda! Het was een val. Iemand heeft dit voor ons uitgezet.